Normaal zijn er bij de APB is er slechts 1 premier aanwezig, maar vandaag zijn er in dit pand en in deze zaal 2 premiers aanwezig, namelijk de premier van Aruba, dat is de heer Eman. We vinden het... En dat beschouwen wij als een grote eer. Eerder dit jaar was ik op Aruba. De huidige minister van Volksgezondheid en toen de voorzitter van de Eerste Kamer is mijn getuige. En de heer Eman, hij kent mijn voorliefde voor poëzie, heeft toen een gedicht voor mij geschreven. En wanneer gebeurt het nou dat een premier een gedicht voor je schrijft, meneer Schoof? Maar u heeft nog even de tijd, zou ik zeggen, dus aarzel niet. En het gedicht dat wil ik graag ten gehore brengen, ter ere natuurlijk van het prachtige Curaçao. Ik was met mijn hoofd één eiland verder, neem me niet kwalijk. Over zeeën 1. Tussen ons strekken oceanen hun adem. Brede wateren die landen scheiden als dromen. Eilanden, kusten, heuvels en steden. Onder luchten van kou, van hitte, van stormen gekomen. De zon brandt anders, de wind draagt een ander lied. Soms lijkt de verte te groot om te overbruggen. Maar diep onder de golven, onder getij en verdriet, blijft iets ons stil en zeker omarmen, omhullen. Niet alleen door wetten, nog grenzen van macht, maar door wat ouder is dan kaart of kompas. Het weten dat in de kern van elke zachte of harde kracht wij delen wat geen zee ooit van ons scheiden was. Broeders zijn wij onder de sterren in de hemel, dragers van een oude, levende verbintenis in het koninkrijk dat niet breekt op de dijken, maar groeit in de ruimte die tussen ons is. Verre, nabij, anders, toch één, in woord, in hoop, in erfgoed bewaard, een vlechtwerk van eilanden en land, rivieren en steen, door de oceanen niet gebroken, maar verklaard. Was getekend minister-president Mike Eman. Dank u wel. Het woord is aan de eerste spreker. Bosma. Ja, mas. Sobra esta voorzitter die Tweede Kamer. E Tweede Kamer está em lugar caminho que deixou mais importante de Hulanda tatu Wartuma. Nós estamos em bom contato com Nekaba durante o período que está na Aruba, ela sim a conhecer Aruba e para nós é importante para poder reforçar e lá aqui o senhor Bosma a mostrar interesse genuíno para Aruba e durante nossa conversação ela invita-nos também para parte de momento grande aqui, que está na beschouwing de reunião caminha da toma de decisão arriba Presupuesto de Hulanda. Eu estou contente de ter reconhecimento aqui também para nossa parte de reunião de Tweede Kamer aqui nana e depois nós seguimos com um candidato de reunião importante também para assim nós por seguir invertir em relação a dele. Nós vamos escutar o senhor Rosemeuler ayer doen uma declaração caminhando por a ideia de investeringsfonds. A nossa minha reporta na comissão abre pouco a pouco, caminhando com a vista de compreender a necessidade e de compreender também está algo justo se nós temos fundo de investição assim. Rosemeuler da parte de PvdA links e para nós é importante por Eman moest meer een porte commissaris pouco. Leuk gesprek gehad. Ik heb meneer Eman natuurlijk ontmoet bij mijn bezoek eerder dit jaar. Dat was heel indrukwekkend. Ik heb enorm oog voor de problemen en uitdagingen van Aruba. Die zijn nog eens even de revue gepasseerd. En straks ga ik een gedicht voordragen dat meneer Eman heeft geschreven. Te mijn ere toen ik hem bezocht. Hij weet dat ik een liefhebber ben van poëzie. En toen heeft hij een gedicht voor me geschreven. Ja, het gebeurt nooit dat een minister-president een gedicht voor je schrijft. Dus het minste wat je kan doen is het ten gehore brengen. Het een en ander gehoord over wat hij van plan is. Er zijn natuurlijk tal van uitdagingen in Aruba. Die heb ik allemaal met eigen ogen mogen bekijken. Aruba staat natuurlijk voor een aantal kruispunten. Wat gaat er verder met de economie gebeuren? Het belang van toerisme. Dus ik heb dat met veel belangstelling beluisterd. Ik heb daar als voorzitter geen enkele mening over. Want daar ga ik niet over. Maar ik vind het interessant om de ontwikkelingen te volgen. Ik denk dat heel veel mensen hier een warm plekje in hun hart hebben
voor het stukje Koninkrijk in de Aribe. Dat we dat allemaal met heel veel belangstelling volgen. Hoe men in de Kamer denkt over bepaalde plannen, et cetera, weet ik niet. Ik als voorzitter ga daar niet over, want ik ben helemaal neutraal. Maar ik weet zeker dat alle leden van de Tweede Kamer daar met open oog naar zullen kijken. Mensen hebben vertrouwen in Aruba als land binnen het Koninkrijk. En hebben vertrouwen in de bevolking. En we hopen allemaal dat de uitdagingen die er zijn voor Aruba en voor de andere eilanden al daar, dat die natuurlijk worden aangepakt. We weten allemaal dat we 4 landen hebben in het Koninkrijk. En de Tweede Kamer kijkt altijd met open oog naar Aruba en naar de andere eilanden. Dus alles wat daar vandaan komt wordt zeer serieus genomen.